Hoi, vandaag hebben we 3 onderwerpen in het programma. Het eerste programma, dan gaan we Rob Kabboord en zijn vrouw ontmoeten. Rob is een sterrenkok die nu ook in Melbourne een restaurant heeft. En ik ben benieuwd of jullie vinden dat drop en ananas een goede keuze is voor een dessert. Dus dat gaan we meemaken. Het tweede stuk is een Shell Promconcert. Dat hebben ze voor mij gefilmd in Canberra. Dat is natuurlijk geweldig dat we nu ook wat van Canberra kunnen laten zien aan jullie. En het derde stuk is een filmpje uit Amsterdam, dus veel plezier. Rob Kabboord, de man die het volgende zei toen ik hem vroeg in het kort hem voor te stellen. Geboren getogen in Amsterdam, naar school gegaan, naar de hotelschool gegaan, naar Londen gegaan. Zijn vrouw ontmoet, toen vriendin, nu vrouw, voor bijna 19 jaar. In een paar sterrententen gewerkt, in Londen Michelinster, verhuisd naar Sydney, terechtgekomen bij Key, 3 mutsen, dat zijn 3 sterren, 5 jaar daar gewerkt en eigenlijk besloten om voor mezelf wat te doen. Verhuisd naar Melbourne, aantal pubs gedaan en wij staan nu in zijn restaurant, Maricoat. And you are Rob's wife? I am. My name is Bronwyn. And you are the reason Rob came to Australia? Yes, that's right. It's all my fault. His sister will never forgive me. Oh no. So you're Australian? Yes, I am Australian. And how Dutch is this Australian girl then? Not so Dutch, but I have a tulip on my arm. That's about as Dutch as I get. So why the tulip? My favourite flower. Yeah? Yeah. And a little bit for him too. It's a bit nicer than a name on your arm, I think. Oh, that's so funny. So he has one as well? He does. He does have one as well. Oh, okay. Yeah. So did you do that together? No. No? No, we didn't. No. No. Different artists, different times. Yeah. Okay. But he copied me. Hops, because it makes beer. Tulip, because I'm Dutch. Calendula, marigold, dandelion, paardenbloem, and red vein sorrel. That it's my favorite flowers. Plus, I kind of like the idea that she has a tulip and I have a tulip. Twinsies. Cute. Wat hebben we hier? Kippenleverpaté? Kippenleverpaté met honing en brioche. Ja. De bitterbal is ook eentje die al jaren op de kaart staat. En die verandert gewoon iedere keer van of kip of aardappel met gouda of iets. Er is altijd een andere bitterbal liggend aan het seizoen. En dat is eigenlijk op dat ogenblik voor de Nederlands geïnspireerde gerechten. Zoals ik zei, het zijn er meestal maar 3 of 4 waar we mee spelen. Ja. En anders wordt het ook een beetje angstig voor. Het komt van wat de boer die kent, eet hij niet. Dus als ik een hele menukaart Nederlands schrijf, dan hebben mensen iets van we gaan wel hiernaast eten, want we weten wat pizza is. Ja. Dus we doen altijd maar gelimiteerd. En het is goed om jezelf ook een beetje te censureren. Af en toe doen we, zoals ik zei, de Evereen Dutch avonden. En dat doen we dus vol Nederlands. Met ook Nederlandse wijn, bier. Zo Nederlands als we het kunnen krijgen. Of te pakken kunnen krijgen. Dat is meestal het grootste probleem met het organiseren van dat soort feestjes. Ja. En dat doen we heel vaak samen met of Fairfax voor de Good Food Month. Of Melbourne Food and Wine Festival. Dan doen we een Nederlandse avond. Dankjewel. I'm just going to say hello to my boys. I'm gonna let. If you guys are alright, I'm just gonna go upstairs. I've left that door open. Yeah. Goedemorgen, Herr Schaap. How are you? Yeah, apart from being really sore, alright. Hier in de keuken bij Maricoat, mijn keukentje. Dus zoals je misschien kan zien van de opname, een kleine keuken. Het is 3x3, 2 chefs. Zoals jullie misschien weten werk ik ook al bij Key. Dit is Matt, Moussou. En ik introduceer zo direct mijn headchef Stu aan jullie ook. Op het ogenblik is hij lam aan het schoonmaken. Dat wordt samengebonden en langzaam gekookt. En dan geserveerd in een medaille met zo'n spring, summer, zomergroente gerechtje. Wat we zo gaan doen als Stu er klaar voor is,
Dan doen we een kleine tasting van het nieuwe dessert waar we aan het mee spelen zijn. En dan proberen we dat zo. Oké, even kijken wat is aan het doen. Oké, hij is gewoon echt een... Het is een stuk van de voorschouder en nek van het lam. Dat komt uit Flinders Island. Flinders Island gebruiken we al eigenlijk jaren vanwege A, de kwaliteit van de lam en B, de goede relatie. We weten precies waar het vandaan komt, hoe oud het is, welke boer, welke lammeren heeft gegroeid. Ga je daar dan aan heen? Ga je naar de boeren toe? Niet zo vaak als ik zou willen. Helemaal Flinders Island, het is best wel 1,5 uur vliegen met een heel klein vliegtuigje. Ik heb niet zo kleine vliegtuigjes. En waarom hier? Waarom een restaurant hier? Ja, omdat het alles is wat we konden veroorloven. Toen Bron en ik eigenlijk besloten van nou gaan we het zelf doen. Hebben we al ons geld bij elkaar geschraapt. Hebben we wat geleend van vaders en moeders. En eigenlijk rondgelopen zo van we hebben dit, wat kunnen we daarmee? En in de stad konden we er helemaal niks mee. Dit was voordat wij het overnamen een bar. Maar had een groot genoeg keuken, groot genoeg eetkamers en eigenlijk het skeleton van een goed restaurant bistro. En het was zo van oké, cool, hier kunnen we wat mee. Dit kunnen we veroorloven zonder een godsvermogen uit te geven aan apparatuur. Dus ja, eigenlijk zijn we hier per ongeluk terechtgekomen. We waren niet aan het zoeken in West-Kavenhofke. En dan 5 jaar geleden zijn we hier begonnen met Merkhout als de bistro. En wat is de visie hier? Ja, if it ain't Dutch, it ain't much. Nee, de visie hier is dat we producten gebruiken die echt, waarvan we weten waar het vandaan komt. Zoals het lam waar we het net over hadden, we weten waar het lam vandaan komt. We weten waar alles vandaan komt en we doen er niet te veel mee. Het moet lekker zijn, het moet smakelijk zijn, het mag niet een godsvermogen kosten, het moet lekker blijven, het moet normaal blijven. En we hebben eigenlijk min of meer het succes of de mazzel gehad dat alles wat we hier doen is hier heel goed ontvangen door mijn cliëntel. Iedereen die hier woont, binnen 5 kilometer komt hier eten. En vanaf daar, we hebben nooit gedacht dat we ooit een ster zouden krijgen. Of een chef's hat. En dan krijg je die en opeens is het zo, wauw, oké. Dus niet alleen mijn klanten vinden het lekker, ook mijn peers vinden het lekker. Dus dat is een goed gevoel. Ja. Dus wanneer heb je die ster gekregen? Dit is het 3e jaar. Dus uit 3 uit 5. Het eerste jaar wisten we eigenlijk niet wat we aan het doen waren. Dus heel veel oefenen, heel veel kijken, werkt dit. De menustructuur zoals we het hier hebben. Alles is in 4'en. Dus we hebben 4 charcuteries, 4 snacks, 4 entrees, 4 hoofd, 4 zijgerechten, bijgerechtjes, 4 desserts en de kaaswagen. En dan, dat is eigenlijk pas de laatste 3 jaar dat het vloeiend loopt allemaal gekomen. En vanaf daar zijn we eigenlijk druk verder gegaan met het voorbouwen. En nu met de verandering van mezelf naar Key, Stu hier als de head chef, bouwen we daar rustig aan verder. Want hoe zit dat nou? Jij bent hier nu niet volledig? Nee, ik ben hier eigenlijk nooit meer. Ik kom 1 keer in de maand. En dat is eigenlijk meer voor de jongens, zo van inspiratie, ideeën, waar zijn we mee bezig, wat voor ideeën hebben jullie, wat voor ideeën heb ik. Ik ben nog steeds creatief bezig met eten. En dan heel vaak over een kopje koffie gaan we ervoor zitten, schrijven een plan voor dat seizoen. En hebben een discussie of een gesprek over wat voor producten we gaan gebruiken in dat seizoen. En dan vanaf daar plannen we het verder. En dan de jongens die doen het allemaal. Ja. En wat doe jij dan in Key? Alles. Key is een monster van een keuken. Ik heb 32 chefs bij Key. Hier heb ik er maar 2. Deze sectie is zo klein als mijn hele ladersectie in Key. En in Key
ben ik chef de cuisine. Ik organiseer de hele keuken. Ik organiseer al het inkopen, verkopen van de producten. En eigenlijk hetzelfde wat ik hier doe, maar hier kopen we misschien 12 kwarteltjes. Bij Kier kopen we bijna 120 kwartels. Dus op een andere schaal. Evil child between speculatie en depression. Ja. No Dutchman has ever attempted this. Ja. Van eigenlijk heel veel mensen hebben een heel goed begrip van een paar key ingrediënten uit Nederland. Men weet dat wij getrokken zout hebben. Ja. Mensen weten dat we hutspot hebben. Just ice and sugar in the other. Yeah. What we should do is we'll take it out the front. We'll have a taste. Ja, cool. Yeah? Ja, is goed. Het is eigenlijk altijd over. Dus dit gaat meer om het idee en de principes van Nederlands eten. Ja. Oké, thanks. You're welcome. Oké, daar moeten we natuurlijk een keertje met z'n allen gaan eten. Dat lijkt me gezellig. Nou even verder naar een verslag van het Shell Promconcert in Canberra. Dit is gefilmd door SBS, SBS Radio. Dus ja, eigenlijk zijn er natuurlijk geen mensen die normaal met een camera op pad gaat. Maar Anneke doet het tegenwoordig wel. Misschien ook een leuk idee voor jullie. Als er wat is in het land wat jullie denken dat is eigenlijk wel leuk voor Dutch TV. Mail me dat dan even of wie transfer me dat op dutchtv@live.com.au. Maar voor nu dus eventjes kijken wat er voor een mooi verslag is gemaakt door Anneke. Veel plezier. Het jaarlijkse Shell Promconcert dat het Canberra Symphony Orchestra ieder jaar geeft in de tuinen van Government House. En dit jaar hebben wij als ambassade samengewerkt met het Symphony Orchestra in het kader van het Dirk Hartogjaar. 400 jaar geleden landde Dirk Hartog op de kust van West-Australië. En we hebben dit concert in het teken van Dirk Hartog gezet met een aantal stukken Nederlandse muziek en we hebben ook een draaiorgel. Wat verwacht je van het concert vandaag? Ik verwacht een enorm zonnig, plezierig, gezellig, mooi concert. Gespeeld door het Canberra Symphony Orchestra, die een leuk programma hebben samengesteld met een aantal Nederlandse stukken, een aantal Australische stukken en een aantal internationale stukken. Het wordt een leuke middag. Vrij ongewoon om Nederlandse stukken hier in Canberra te horen. Ja, het is vrij ongewoon om Nederlandse stukken in Australië te horen. Dus ik ben heel blij dat we het Australische publiek hier een introductie kunnen geven in deze Nederlandse muziek. Veel plezier. Dankjewel. What have been the highlights over the years? It rains every year. Except this year, yeah. Except this year, it's beautiful this year. But it's been you get a flavour for all the various orchestras and all the various instruments.
from around the world. So every year there's a different theme. Oh, This year's the Dutch theme. This year's absolutely. Yes. What do you know about Dirk Hartog? Let me put you on the spot. It's the 400-year anniversary since he landed at Dirk Hartog Island, an island named after him, and left the first European artifact on Australian soil. So, You are to be congratulated. Thank you. Have a wonderful afternoon. You Thank too. you. Let me start with a question. Who of you has cried this past week? Please raise your hand. And who of you has cried this past month? Or in the past half year? Well, statistically, I should see more hands than this. Because according to research, women cry an average of 5 times a month, whereas men only cry once. But yes, people, men do cry. But now let me ask you this. How many of you have actually shared their tears or their stories with someone else? My name is Maurice Mikkers, and some of you may know me as the tear catcher, because I capture the beauty of tears by photographing them underneath a microscope. Last year, I started the project, Imaginarium of Tears, an ongoing photography tear collection with personal stories at its heart. It is because I believe that we should embrace our tears, be they happy or unhappy ones, because they are one of the true expressions of ourselves and your connection to the world. Tears are unique, they are beautiful, and they are art. So, how in the world did I come up with putting tears underneath the microscope? Well, the story began with dyslexia, and as frustrating as it was at school, funnily enough, dyslexia guided me to where I am today. My dislike of words made me excel in the beta subjects such as physics, mathematics, and chemistry. And my free time I would spend behind a computer. And I would literally spend all my money on new gadgets instead of on dates, which I actually still do. So it did not come as a major surprise that I became a medical laboratory analyst. And while working at the lab, I spent a lot of time looking through the microscope, and to me, wow, it was mesmerizing. The things that were commonly seen as routine, science, or diagnostics, to me got a whole new dimension, art. But since taking pictures or being creative was not mentioned in my job description, I decided to exchange my lab coat for a laptop and a camera. I joined the Royal Art Academy in The Hague and became a professional photographer. Now, 8 years later, I'm standing here talking about my passion of visualizing stories by using a microscope. I call them micrograph stories. I visualize the everyday things we encounter and consume in our daily life. For example, this is tartaric acid. It's a commonly used food additive. It helps to make your cake rise. And no, this is not a computer render or Photoshop. This is what you would actually see when you look through the microscope. And this is diclofenac, a commonly used painkiller. And this one, it is pretty, right? It is MDMA, the active component of ecstasy. And doesn't it almost make you want to start drugs? For me, these micrographs function as story starters, since everything I visualize has a hidden story. And my ultimate goal is to create more awareness around the subjects that I visualize. But let's get back to tears. People often ask me, how do you create these images? And why do the tears look like that? And are all tears the same? Well, when I started this project, I really had no clue what a tear would look like underneath a microscope. But one day I had to cry. I bumped my toe against the table really hard.
And man, I feel lucky that I don't have to give birth. So while in pain, I captured the tear rolling down my cheek with the pipette, and I got to work. So at that moment, I really had no clue what technique I should use underneath my microscope. So I started with the bright field technique. It's the microscope technique that you commonly use in high school. And afterwards, I tried the polarization technique. But it was only when I was stunned when I got to the dark field illumination. Look at how the tear is shaped. It's like a little planet. And how its patterns show beautiful structures and patterns. I was hooked. And I started to explore more tears underneath my microscope. I felt like a planeteer. So now that we know how to make a tear visible, but it did not explain why it looked like that. When we cry, we often see a drop of water. But it's so much more than that. Did you know that there were 3 types of tears, and that the most mono tear is the emotional tear? It reacts both to positive and negative emotions, like sadness, happiness, pleasure, or pain. But getting a tear is not that easy. Like most of us know, crying on command is very difficult. So during this project, I had to wait until genuine moments presented themselves. For example, this is a tear that was donated by a friend of mine from sadness, because her dad is really sick and there was nothing she could do about it. Or the tear of complete frustration from my sister, because her boss does not allow her to work at her full potential. Or the tear of goodbye from a young man who had to leave back to his home country, leaving all his friends behind. Or what about the tear that I got from happiness when I heard that I would be one of the TEDx Amsterdam speakers of this year? We all have our own story to share, and there are so many more stories. What about the story of relief when you finally hear your cancer is in remission? Or the tear of happiness when you finally figured out you're pregnant after years of trying? Or what about the tears of sadness and frustration because of the recent devastating terrorist attacks? We all have our own story to share. So how come each tear turns out so differently? Well, let's have a look underneath the microscope. Over here, you can see how the magic happens. This crystallization process normally takes 5 to 30 minutes. But it's depending on the different variables, such as the humidity and the temperature. But not to forget your unique physiology. Over here, you can see how the crystals are slowly starting to get their shape and grow into a full crystal. And once it's fully grown, the tear is ready to be imaged. We should share our tears, because tears are stories. And stories connect us on a deeper level. So I hereby invite you to donate your tear today. You can find me downstairs at the lobby, and I will visualize your tear underneath the microscope. So, this is your unique opportunity to turn your tear into art. Because just like ideas were spreading, I believe in tears were shedding. Thank you. Nou zijn we alweer gekomen aan het einde van het programma. Bedankt voor het kijken en we zijn de volgende week weer. Een kleine oproep naar diegenen die aan het kijken zijn. Als jullie nog tips hebben of andere dingen die in het land zijn, of inderdaad filmpjes, stuur me die op naar dutchtv@live.com.au, want ik zou het heel graag willen dat het een voor ons en een door ons programma wordt. Oké, bedankt alvast.